Hoi allemaal, bij deze weer een wekelijkse update. Vandaag wil ik een hoofdstuk delen uit mijn boek, zodat jij een beeld krijgt van hoe het boek eruit komt te zien en dat je gevoel krijgt bij mijn schrijfstijl. Ik heb een hoofdstuk gekozen uit Nieuw-Zeeland. Paroa, 5 maart. Karel en ik zitten weer in de bus. Voor hij naar Nederland vertrekt, wil hij nog één andere vriend opzoeken. Colin. Het schijnt een bijzondere figuur te zijn. We rijden richting Paroa, zo'n 2 uur ten oosten van Auckland. De roldeur van de schuur staat open, dus we lopen naar binnen. In de hoek staat een poeltafel. Naakte vrouwen pronken op de jaarkalenders en overal liggen oude flessen, bedekt onder een laag stof. Het lijkt de schuur van mijn vader wel, met rommel van 40 jaar verzameld. Zonder de naakte vrouwen dan. In de verte hoor ik het geluid van een zware motor. Dat zal Colin zijn. Karel en hij raakten 9 jaar geleden met elkaar aan de praat in de kroeg. Een prachtige blauwe Ford Mustang komt eraan rijden. Soepeltjes parkeert hij de auto tussen een oude koelkast en een kapotte fles in. Hij stapt uit en schudt me de hand. Hi, I'm Colin. En hij lacht me toe met een paar tanden die hij nog heeft. Een wat onverzorgde kerel met gaten in zijn t-shirt en oude truckerspet. De berg slippers in de hoek verraadt dat hij zelf schoenen draagt. Hij laat me de schuur zien. Zijn flitsende Ford Mustang en de Harley Davidson staan schril in contrast met de rest van de rommel. I lived in a camper in this shed for a long time. I don't care about owning a proper house. Too much cleaning, lacht hij me toe. Maar naarmate zijn botten ouder werden en de kou erin trok, heeft Colin toch maar een kleine woning naast de schuur bijgekocht. Als we het huisje naar binnen lopen, maken we een sprong in de tijd. Een stil leven van een tafel met een ouderwets kanten kleedje en een schilmesje. Klaar voor het schillen van de aardappelen. Een antieke lamp en een klok die zachtjes tikt. I don't care about a fancy interior. Like you, I spend all my money on traveling. Perhaps it would be different if I would be married, but I'm just by myself. Colin zit vol bijzondere verhalen uit de hele wereld, want hij heeft wat afgereisd in zijn leven. Van een roadtrip in Europa, tot in het platteland van Marokko. Hij pakte wat fotoboeken bij. De bladzijden zijn vergeeld en de hoekjes van de Polaroid krullen omhoog. Bij elke pagina stopt hij en vertelt hij het verhaal achter de foto. Er staan heel wat onbekende mensen op, locals, die hij ontmoette onderweg. Hun namen weet hij niet meer, maar wel de avonturen die ze samen beleefden. Unlike you, I just met people during my trip. Because there was not much public transport, we hitchhiked a lot. Het is mij ook een paar keer overkomen, zoals bij Ben, de goudzoeker. Maar mijn slaapplekken vind ik ook vaak via apps, waarbij je van tevoren profielen en referenties gecheckt kunnen worden. Zal er minder vertrouwen zijn in de mensen dan vroeger? We lopen terug naar de schuur. 2 vrienden komen aangelopen en gaan aan de zelfgebouwde bar van Colin zitten. De avond kabbelt voort met fish and chips en de nodige biertjes. Gezien de stapels blikken bier buiten, vermoed ik dat Colin er geen gezonde leefstijl op nahoudt. Het zijn er misschien wel 1000. De blikken worden verzameld in grote zakken, want dat levert geld op bij de recyclingdepot. Met een grote auto plet hij de blikjes, zodat er nog meer in één zak passen. Deze man houdt van efficiëntie. De plakkerige fish and chips sla ik dit keer over en ik pak mijn eigen groenten erbij. Can I cook something in the kitchen, Colin? Yes, do whatever you want, girl. In het donker zoek ik naar een schakelaar, maar er gebeurt niks als ik het knopje indruk. Oh, I don't use the light. To save money. Goed, dan maar met mijn zaklamp. Met mijn mobiel in de aanslag trek ik alle lades in de keuken open. 2 zijn er compleet gevuld met vloeitjes voor zijn check. Nergens vind ik pannen of ander keukengerei. Er ligt 1 smerig bord in de kast en een gebruikte lepel in de wasbak. Colin kookt vast niet veel. Ik pak een braadpan en een mes uit de bus van Karel. Met een courgette roerbak. Mijn courgette roerbak ligt en ik snij een stuk brood af. Ook niet echt een culinair hoogstandje, maar nog altijd beter dan de vettige friet. Een half uur later meng ik me tussen de mannen en vraag ik me af of Colin zich wel eens alleen voelt. Elke avond je vrienden over hebben is toch wat anders dan je leven delen met een partner.
Colin vertelt hoe zijn vrouw hem 20 jaar geleden bedroog. Een nieuwe relatie is er nooit meer van gekomen. Het vertrouwen in vrouwen heeft hij niet meer. Jammer, denk ik, want ik vind het oprecht een lieve man. Iemand die alleen niet goed weet hoe hij zichzelf moet verzorgen en zichzelf wegcijfert. Is de mens wel gemaakt om alleen te wonen? Hoeveel depressies, ongezonde leef- en eetgewoontes ontstaan er door isolement? Hoe zou zijn leven eruit hebben gezien als hij zich wel durfde open te stellen? Ik hoop dat hij toch eens die vrouw vindt die samen met hem de aardappelen schillen. Het boek is dus echt een mix van alle verhalen die ik onderweg ben tegengekomen en mijn eigen zoektocht naar thuis. Dit boek krijg je al cadeau bij een donatie van €35. En daarmee help je, met dat kleine beetje extra, help je mij enorm om uit de onkosten te komen. Want ik moet toch een drukker en een vormgever betalen. Dus ik hoop ontzettend dat jij mij kan steunen. Je kan me ook helpen door deze video weer te delen. En ik zie jullie weer bij de volgende update.